Dag, welkom bij het Innofoam Nieuws. Vandaag gaan we het hebben over ons nieuwe systeem, het CAF-systeem. Naast mij staat mijn collega Stijn, onze projectleider. En Stef van HiSafe, onze partner. Hoi Stef, vertel eens over HiSafe en hoe onze samenwerking tot stand is gekomen. Hi Sherik. HiSafe, dat is een organisatie die is gespecialiseerd in het installeren van blusgassystemen en watermistsystemen. Wij engineeren custom-made, installeren deze blusinstallatie inclusief blusleidingen en nozzels en voeren service en onderhoud uit. Ruim 10 jaar geleden is onze samenwerking tot stand gekomen. Wij hebben toen gezamenlijk het blusruimsysteem op de Karel Doorman verzorgd. Van onze klant hebben we het UPD gekregen en daarin stond het CAF-systeem voorgeschreven. En juist voor het CAF-systeem is Innofoam onze vaste partner. Stijn, ik zeg CAF, maar wat is een CAF precies? CAF staat voor Compressed Air Foam System. Dit houdt in dat er naast water en schuim ook perslucht in de leiding wordt bijgemengd. Blussen met schuim, water en lucht, waaraan moet ik dan denken? In de meeste gevallen voegen we schuim toe aan de waterleiding. Dan krijgen we, zoals wij dat noemen, een premix. In dit geval voegen we aan de premix perslucht toe, om in de leiding al een schuimoplossing te creëren. Waarom kiest de eindklant voor dit systeem? Door de hoge kwaliteit van het schuim is er een lage applicatierate nodig. Het grote voordeel van een lage applicatierate is dat er minder water en minder schuim nodig is. En uiteindelijk minder ruimte en dat geeft een kostenbesparing voor de klant. Wat voor soort klanten bedoel je dan precies? Dan kun je denken aan helidekplatformen, je kan denken aan de petrochemische industrie of je kan denken aan de industriële omgeving waar een gevaar is voor een plasbrand. En Stijn, hoe werkt dat bijmengen precies? Kijk Sherik, hier hebben we een CAF-systeem. De waterpomp pompt water naar het systeem toe. De flowmeter geeft aan wat de flow in de leiding is. Deze communiceert weer met de schuimpomp van het systeem. Op het scherm kan je aflezen wat de flow is en met welk bijmengpercentage het schuim wordt geïnjecteerd in de leiding. Hierboven wordt lucht geïnjecteerd door middel van persluchtflessen. Aha, en wat is het grote voordeel van dit systeem? De meeste CAF-systemen hebben het water en schuim voorgemengd in grote opslagtanks zitten. Dit schuim of premix wordt ieder jaar onderworpen aan zware testen en werkt op één vaste flow. Ons gepatenteerde CAF-systeem heeft dit gescheiden van elkaar, waardoor de onderhoudskosten laag blijven. Daarnaast heeft ons systeem een hele brede range aan flows en wordt niet op één vaste flow ingeregeld. Daardoor kunnen we één systeem toepassen voor meerdere secties. Welke fluorvrije schuimconcentraten kunnen worden gebruikt bij dit systeem? Omdat we werken met een elektronisch bijmengsysteem, kunnen we alle fluorvrije schuimen toepassen, ook dik viskeuze. Samen met HiSafe leveren wij een totaaloplossing voor onze klant. Welke onderdelen levert HiSafe bij deze klant? Wij verzorgen voor deze secties verzorgen we de bluspanelen, de branddetectie, de brandmeldinstallatie en alle melders. Daarnaast verzorgen we voor de 5 secties alle blusleidingen en de nozzels. Heren, wat een bijzonder systeem en mooie samenwerking. Bedankt voor jullie uitleg. Mocht dit systeem u nou aanspreken of wilt u meer weten, neem dan contact op met een van onze experts binnen Innofoam. Ik dank u voor het kijken en graag tot het volgende Innofoam Nieuws.